Frans zit ook in de ijzerhal in Zwolle en die heeft er heel veel zin in. Of niet, mijn jongen? Ik ben Ot. Ik ben Thijs. Ik ben Daan. En wij komen uit Bijen. Ik doe goed aan mijn broer, Jeremy, Kevin. Wij doen een groet aan onze klas. En ik doe de groeten aan iedereen die ik ken. Ik doe... Ja, ik ken dat niet. Ik wil de groeten doen aan opa en opoe. Ik doe de groeten aan oma en oma. Ik doe de groeten aan familie, vrienden. En ik wil iedereen de groeten doen. Margriet, mijn zoon, heel de familie, vrienden en bekenden. Ik ben Rick, kom uit Vught en ik doe de groeten aan heel Nederland. Olin, mijn tweelingzus. Brit, mijn grote zus. En mijn moeder. Nou, iedereen die ik ken eigenlijk wel, zo'n beetje maar. Dat was het voor mij.